Reetrieden, turnen, hutfietsen. In een soort sporten doen Friezen het goed. Maar er is nog een sport dat Friesland goed op vertegenwoordigd is. Het NK snoekbeersviskje. Sjouke Koolstra en Enno van der Kooi van Twieslerheide staan in de finale daarvan. Zij weten precies hoe ze de mooiste snoekbeersen opspeuren mast. Nou, de bragen op zich, de donkere plakken, zeg maar, dat de vis daar een beetje verskoelen leidt. Die pijlers die is nog just. Daar kan je er mooi tussen lezen. Daar kan je natuurlijk een aasvisje of iets dergelijks wel verrassen. Dat ze ergens achterwege komen. Dus, ik kan transducer erachter op boord zijn, maar die scant eigenlijk naar onderen. Dus juist nog in die scherm zeg maar, dat je een school aasvis is. Nou, dat is voor u wel een mooi plakje, want dat leidt bij Sint-Lucie, jongens, zeg maar. Dus ik wil wat snoekbeers graag even zitten mee. Het komt dus nogal correct, maar het ziekje naar de perfecte snoekbeers. Goed ark is essentieel. Maar net minder belangrijk is een goede vispartner. Als je een vis had, die mag het was, en dan kan je oren scheppen vanzelfs. Nou, dan maakt foto's mee het spel en dan kan je verder. Ja, we visken beide al, maar dan hebben we ook wel eens een keer getroffen. En dan ligt het ook wel leuk om even een keer wedstrijd te visken. Je zegt er meteen een NK-duo in? Ja, wedstrijder. Ja, ik ben eerst begonnen met de woorden en later ben we samen vochten. Ik ben wel nog jong, maar Enno die is nog wel eens een beetje stiller. Van meerdere wat gespannen dan. Goeie balans, toch? Ja, zeker. Zeker. Oefen je op het finale plak keer nog net. Want dat wordt pas een hele dag van tevoren bekend maken. Wat de waterkwaliteit is, het helder water, is troebelwater. Dat zijn al hier belangrijke dingen. En als je van, nou ja, waar je die vis op, wat je eigenlijk onder water. Iedere keer vangst heel goed op spiering, op de visjes. En soms vangst ik alleen maar op kunsthaas. Dus, De vangst is dus afhankelijk van een soort verschillende factoren. Maar wat is er nou eens zo mooi aan het snoekbeersviskje? Alles eigenlijk. De adrenaline en natuur om je heen. Nou, hier is natuurlijk net zo'n heel mooie natuur. Hier is al die fabriek. Maar voor de rest, ja, dus juist de wereld van heel horen kant. Hè? Op 4 november is de grote finale. Wat voor vis moeten Enno en Sjouke onder haak slaan willen zij Nederlands kampioen worden? maar als je een beetje visken vangt van gemiddeld 60, 70 centimeter. En in zo'n finale, ja, dan doet het wel lekker mee.